We hebben in Jokenas aan de belang, dus commanderen we het 40 jaar. Maar het toernooi, dat ben we eigenlijk in 94 een beetje mee begonnen. Tussen 90 en 94, daar ben we bij begonnen. Er zijn net zo hele volle deelnemers om dit open toernooi. Nee, dat valt even te zeer, want we hebben eigenlijk wat meer gewacht. Maar ja, misschien, we zetten even terug volgend jaar en dan kunnen we misschien ook meerdere verenigingen uitnodigen. Je hebt 20 leden en oefenen die ook alle weken of alle maanden? Wij schuilen alle tijden aan. Vanaf 8 uur tot nu 10 jaar al. En dan zullen we 10 bakken, iedereen, voor de competitie. Elke competitie eigen klas. Eigenlijk blijft hier een prijsprijzen, waarin we bekers. Maar tussendoor hebben we nog een beker voor de heegste score, waar de heegste boven zijn gemiddeld komt. Dat doen we er nog. En verder proberen we 2 keer in het jaar een extra jongen te doen voor het prijsprijs. Is dat dan een kwestie van het smieten of heel voorzichtig meidestien erheen? Beide mogelijkheden kennen, maar over het algemeen is het beter om rustig te gooien. Er zijn mensen die gooien heel veel rechtstreeks in één keer, ik in de midden. Dan is het gooien soms een optie. Het hangt er helemaal van in eigen stijl uit, zeg maar. Maar over het algemeen, de beginnende zullen kunnen beter wat rustig gooien. De eerste 4 rondjes waren ongeveer 105 gemiddeld. Was dat een beetje jouw gemiddelde score of kan het beter? Nou, het kan beter, want ik gooi meestal 120 of iets lager of iets hoger. Maar omdat deze bakken zijn anders en thuis zijn de bakken altijd stroever, dus dan moet ik harder gooien en hier moet je rustiger gooien. En elke bak is weer anders natuurlijk? Ja, geen enkele bak is hetzelfde. Dus je hebt ook, omdat je constant wisselt, heb je ook niet echt de tijd om te wennen aan de bak. Moet je dan veel oefenen om een beetje in vorm te blijven? Ja, denk ik wel. Ja, als je het een tijdje niet doet en je doet het dan weer, dan is het wel even wennen. Je begint altijd met heel zachtjes te gooien. Ja, omdat als je begint met heel hard gooien, dan gaat meestal alles ernaast. En dan loopt het vast. Verrassend dichtbij. RTV